Nou, we zijn hier in de tienschuur en in de tienschuur draait alles om keramiek. Zeg ik dat goed? Dat klopt helemaal. Ja. Maar laten we eens even met de naam beginnen, want we zitten niet vlak bij een kasteel. Heeft dat toch iets met te maken? Ja, dat klopt. Dat heeft er alles mee te maken. De kasteelheer, de verpachte zijn land aan pachters. En die moesten als belasting een tiende van hun oogst afdragen aan de kasteelheer. En dat wordt hier in deze schuur opgeslagen. Dus dat wordt voor u een opslagplaats? Ja. En hoe zit het vol met keramiek? Ik zorg dat je honger aan de ene kant plaats hebt om tot ze zelf keramiek kunt maken. Ja. En hier is een museum. Ja. En gaat tot u niet terug gegeten? Het gaat heel wiet terug. Maar een van de oudste dingen, en dat heeft ook alles te maken met tegelen. En dat is ook het belangrijkste oude werk in de collectie, dat is van de Romeinen, van ongeveer 100 voor Christus. En dat zijn de Romeinse tegels, daakpannen die ze hier maakten. Ze vonden hier klei in de grond, rode klei. Ja. En die maakten er tegels en daakpannen van en die noemden de Romeinen tegulea's. Ja. En door het tegelen zijn naam aan te danken. Dus daar kunnen we zelfs vandaan. Ja, dus dat is wel een hele belangrijke link. Absoluut.